Adviezen bellen mij meldt misdaad anoniem door ze dat benammen hoe hemkwekerijen of inbraken. Dat blijkt uit de jaliercijfers die de anonieme meldlijnen van de morgen bekend maken het. Het aantal meldingen door hem keer van 62 naar 84, een stijging van 30%. Ik hoor inbraken waar het vaker bellen maar de onafhankelijke melddienst. Sander de Rauw wordt verdroegen als de listloeker van het CDA bij de verkiezingen van Provinciale Steden van maart Tagemeer. Het algemeen bestuur van het CDA heeft dat juist unaniem besletten. Op 8 oktober hebben de leden van het CDA het laatste woordje roer. De Rauw is nu nog lid van de Tweede Kamer. Inwoners van de Snitserwijk Tinga kon juist zelfs ondervinden wat de impact van een wenningbrand is. De brandwacht van Snits houden in een van de leegstaande hierwenten van de wenningbouwvereniging Accolade een oefening. Bij wenningbranden vallen jaarlijks gemiddeld 60 doden en rijdt zo'n 150 mensen zwaar verwonnen. 5 maanden uit Friesland en Drenthe werden verdacht van stelerijen en aantal inbraken op bedrijventerrein bij particulieren en bedrijven in Noord-Nederland. Maar ook werden ze verdacht van 40 stelerijzaken. De 4 werden onder andere verdacht van het stelen en van het helen van trekkers, auto's, heftrucks, zitmeners, bouwmaterialen en ark. Joen en vannacht 12 graden, flinke opklarings en een matig en vrij krachtige noordenwind. Morgen op een soort bewolking, ik wil wat zinnen, het wordt dan 18 graden. De noordwestenwind is matig en vrij krachtig.